Dat is van Philips. Mooi hè? Altijd ook in de kant, zo'n lift denk ik wel. Ja, ook zo. Dan weet ik van altijd met man zo. Mooi. Aan de andere kant op. Ja, die pijl die kant op. Ja, die kunnen we kijken. Oh, de andere kant op, de andere kant op. Ja, heel hoog. Zo hoog als hier. Hoe goed is die gelijk? Zelfs aan de kapsel. Oh ja, klopt het. Wat is het? Ja, también quiero el Napoleón, blanco. Cuidado, no, para atrás. Ya está. Maar lezen, misschien staat er al een keuze. Ja. Waar zitten we vandaag? Ja. Hoe was het dan? Ja. De ene dag van ja, niet allemaal dezelfde tijd. Nee, dan gaan we ook zo. Ja, klopt. Nou, maar dat zijn wel gevaarlijke dingen. Ze waren ook wel beschort. Mensen enorm. Oké.
Nee, met prachtig boek al, ja. Dus het lijkt me dan ook wel geinig. Het is iets wat er zeg maar afgetoond gaat. Nee, maar ik bedoel, nu, als je een kamer hebt en je wil eigenlijk of je gaat zelfs extra zo doen, maar je weet dan niet waar je moet. Helemaal geen beeldmateriaal van. Het is iedereen vraagt natuurlijk af wat speelt zich af achter de deur van Parijs, waar wil je wat zien? Ik heb geen idee. Hoe ziet zo'n dag eruit? Weet je wat ik vind? Nou ja, dat was het. Maar men had het idee dat ze plat lag. Nee, dat kon niet. Dat kon echt niet. Dus je moest allerlei kussens in je nek hebben. En je lag dus schuin een beetje. Ik heb ook heel veel foto's dat men dus ook in bed ligt. Geloofde men ook heel lang dat de pest veroorzaakt werd door vogels. Of door ratten. Terwijl eigenlijk de pest uiteindelijk door vogels is. He Palace Headlow Tai Garden ania huang hian in a zau em eva in chu sang atang lo hi chuan lang alang khalo